Wij stonden al even te wachten op Ameland met de boot die vertraging. En toen kwamen we hier aan op Halwerd en toen konden we er net uit. De brei gewoon net naar beneden. Nee, en nou blijkt achteraf dus dat er iets met het mechanisme net werken. Klopt, die mechanisme dat hong vast is maar. En vanuit de boot konden we zien dat hij net naar beneden moest en dat hij wat scheef hong. En toen, wacht je op een boot? Nou, dat was in het begin heel onduidelijk. En op een gegeven moment kregen we de optie van de boot is maar en de auto stieren litten. En vervolgens regel je af op de boot Blue en weer waarom. Maar de snelboot is maar. Nou, zoals u kunt zien, achter mij is er een kraan gekomen die de autobrug op het schip laat zakken en weer omhoog brengt. En daardoor kunnen we laden en lossen. En zo proberen we, totdat de kabel is gerepareerd, de dienst aan de gang te houden. Het is dus echt een provisorische oplossing. Het is een tijdelijke oplossing en zover ik begrepen heb gaan ze vannacht de kabel vervangen. Waardoor we morgen wellicht weer in de normale operatie zitten. U gaat naar het eiland. Ja, dat hoop ik wel. Als de boot vaart, dan ga ik ook willen hopen naar het eiland te gaan. Ja, want er was gisteravond een probleem met de brug. Ja, dat hoorde ik vanmorgen ook, want we kregen van allerhande appjes. Er was wereldnieuws bij ons, want we komen uit Brabant. En nou ja, we zien wel of we gaan vandaag. Maar ik denk het wel. Nou ja, zoals u kunt zien, er is een grote kraan geplaatst gisteravond. En die moet er dus nu voor zorgen dat de brug open en dicht kan. Nou, dan kunnen we het ook zien. Hè. Er is niks zo slim als een mens. Hè. Die verzinnen altijd wel een oplossing, niet?